Mijn naam is Jeroen van den Berg. Ik ben adviseur op het gebied van warehouse management en schrijver van het boek Highly Competitive Warehouse Management. In het boek laat ik zien hoe je stap voor stap magazijnen verbetert tot aan best-in-class niveau. Als we dan kijken naar het magazijn, speelt het magazijn een belangrijke rol in de keten. Aan de ene kant hebben we natuurlijk de inkoop en productie die goederen aanleveren aan het magazijn. En aan de andere kant hebben we de klanten en commercie die verantwoordelijk zijn voor de uitgaande goederenstroom. En in heel veel bedrijven zie je dat zo'n magazijn een speelbal is van die andere afdelingen. Dan wordt er groots ingekocht, moet al die goederen het magazijn in, of is er een enorme verkoopactie en dat moet allemaal in een hele korte tijd gebeuren. Maar of dat dan handig is voor de keten als geheel, dat is zwaar de vraag. Dus willen we een belangrijke rol spelen in de keten, dan is het van belang dat we het magazijn sterk maken. Dus we moeten onze processen goed op orde hebben, we moeten onze IT goed op orde hebben, dat we heel duidelijk kunnen aangeven, prima als jij dat wil, maar dat heeft wel die consequenties. En onder die voorwaarden kunnen we dat perfect voor je regelen. En dan speel je eigenlijk een veel gelijkwaardigere rol in de keten. En dan ga je met z'n allen kijken van ja, wat is nou het beste voor de klant, wat is nu het beste voor de supply chain als geheel. Goed, als we dan kijken naar ons eigen magazijn en onze rol in de keten, dan zeggen we ja, dat magazijn dat is oorspronkelijk ontworpen voor een bepaalde taak om dat uit te voeren. Dus dan moet je denken bijvoorbeeld aan een bepaalde werklast die we aankunnen. We kunnen dagelijks 1000 orders uitleveren. We hebben een bepaalde levertijd. We leveren altijd binnen 24 uur. En we hebben ook een bepaald orderprofiel. Moeten we allemaal kleine ordertjes leveren of gaat het juist om hele pallets die we moeten leveren? Als we samen met die andere afdelingen, met die andere spelers in de keten gaan kijken hoe kunnen we dingen beter doen, zijn er 3 verbeterrichtingen. En de afkorting daarvoor, voor die 3 verbeterrichtingen, is BAR. Dat staat voor balance, het balanceren van pieken en dalen. De A is van accelerate, decelerate, dus versnellen of vertragen juist van de levertijd. En de R staat voor rationalize. En dat gaat over orderprofielen en leverfrequentie. Dus balanceren pieken en dalen. Als het heel erg druk is op de ene dag en weinig te doen is de andere dag, ja, dan hebben we heel veel overuren, heel veel extra mensen nodig en de volgende dag hebben we niks te doen. Dus dat is zonde. Kunnen we balanceren? In heel veel magazijnen zie je toch dat er bepaalde orders zijn, ja, daar zit de klant echt op te wachten, die hebben spoed. Maar er zijn ook heel veel orders, ja, dat zou best nog eens een dagje mogen wachten. En dus als we goed onderscheid maken tussen die must-ship en die can-ship orders, kunnen we onze pieken en dalen voor een heel groot deel afvlakken. Dus dat is de eerste winst die we kunnen pakken. Nou, de A, accelereren, decelereren. Als we kijken naar de levertijd, dan kan het zijn dat we bijvoorbeeld een levertijd hebben van een aantal weken. Nou, dan kunnen we eigenlijk zonder heel veel pijn die levertijd verkorten. Want ja, die order zit een groot deel van de tijd gewoon maar in het systeem te wachten, totdat we een keer wat gaan doen. Dus wellicht kunnen we daar onze voorraden mee verlagen, onze servicegraad verhogen, zonder dat het eigenlijk heel veel pijn doet. Maar op een gegeven moment komen we tegen bepaalde kantelpunten aan. Als we de doorlooptijd nog verder gaan verkorten, bijvoorbeeld moeten we al gaan order verzamelen, zonder dat we weten welke orders we vandaag moeten doen. Dus dan is het heel lastig om in te schatten van ja, hoeveel mensen hebben we nou nodig? Dus wat is nou een goede ritplanning, van welke orders moeten in welke auto, dan moeten we die orders nog tijdelijk ergens neerzetten. Dat is allemaal best lastig. Dus als we echt heel kort gaan, ja, het kan, maar het heeft wel bepaalde consequenties. Dus kijk heel goed van hoe snel willen we leveren en ja, waar zitten voor jou de kantelpunten. Nou, de laatste is rationalize, rationaliseren. En dan gaat het vooral over de bestelfrequentie. Moet je dagelijks of wekelijks leveren en de orderprofielen. En ja, je snapt ook, het maakt een enorm verschil of ik een doosje verzamel en naar de klant stuur, of dat ik losse stuks ga verzamelen. Dan maak ik dat doosje open, moet ik die losse stuks eruit pakken, herverpakken, postzegel erop en versturen. Dat is veel en veel meer werk. Dus ook in de orderprofielen kunnen we heel veel winnen, maar altijd in samenspraak met de keten. Dus willen we optimaliseren in de keten, dan is het van belang dat we als magazijn onszelf sterk maken, dat we het goed voor elkaar hebben, dat wij heel duidelijk kunnen aangeven, dit zijn de consequenties, dit zijn de voorwaarden waaronder we gezamenlijk kunnen kijken om het beter te maken. Nou, verbeterrichtingen, BAR, de B voor balanceren van pieken en dalen, de A voor het accelereren of juist vertragen van de levertijd en de R voor het rationaliseren van je orderprofiel.